produire avec plus d'efficacité, pour être une entreprise manufacturière encore plus compétitive, voilà ce que propose Made Different, le programme de transformation d'Agoria et Cyris. De plus en plus d'entreprises ont mis le cap et s'engagent dans l'une des 7 transformations du programme Made Different. L'une de ces entreprises est Provan. Ik ben Peter Tans, ik ben geboren en getogen in Limburg en ik ben CEO van Provan. Provan is een bedrijf in het Genkse, gesticht in 1998 en is eigenlijk gekend als innovatieve toeleverancier binnen de metaalwereld. Provan is ook verder gekend bij sommige collega's als eigenlijk de eerste laureaat van de Factory of the Future Award in 2015. Een initiatief van Agoria dat Provan met de steun en de hulp van Agoria / Cyris in de wacht heeft kunnen slepen en zelfs kunnen herhalen in 2018. QRM, Quick Response Manufacturing, in het Engels. QRM is eigenlijk een productiemethodologie, productiefilosofie om de doorlooptijden in een productiesetting zo kort mogelijk te houden. Propos is een digitale planningssoftware wat eigenlijk ontwikkeld is in het kader van het QRM-verhaal. Wat betekent dat? Dat Propos eigenlijk de digitale planningssoftware schakelt eigenlijk de planning meeting, de planningdepartementen helemaal uit. Dat betekent eigenlijk dat elke operator in de hal, op de vloer, in staat is op basis van schermen en de software zijn werk eigenlijk heel zelfstandig te organiseren, te plannen. Daarmee creëer je ook dat de betrokkenheid van de werknemer maximaal wordt, hetgeen ook eigenlijk een van de vereisten is binnen het globale QRM-verhaal. Absoluut, elk bedrijf die een productieorganisatie faciliteit heeft, kan een QRM gaan toepassen. Een valkuil in dat hele gebeuren vind ik zelf de gigantische hype die soms gecreëerd wordt rond het begrip Industrie 4.0. En dat je niet laat meeslepen als bedrijfsleider in die hype, maar dat je heel duidelijk concreet stappenplan uitwerkt in functie van de bedrijfsdoelstellingen van je eigen bedrijf. Wat ik andere collega's zou adviseren in het kader van Industrie 4.0 is dat er allereerst een duidelijke analyse wordt gemaakt. Een kader, ik noem dat misschien als digital strategy. En dat je moet omringen met onafhankelijke experten ter zake. Les entreprises manufacturières, soucieuses de réussir leur transformation vers l'usine du futur, peuvent s'appuyer sur des partenaires de choix. Agoria, avec sa vaste expertise en transformation et sa manufacturing community. Cyris, qui offre une plateforme unique pour tester et développer des innovations. Digital Wallonia, qui fixe le cadre dans lequel s'inscrivent toutes les actions du gouvernement wallon en matière de transformation numérique. Vous aussi, vous êtes prêt pour la transition nécessaire vers l'usine du futur? Si c'est le cas, prenez rendez-vous maintenant avec l'un de nos experts en transformation.